toen moest ik in Stienskeers en weet je, de Lies, je werd op een leeftijd dan denk je dat je nog tritt op binnen. Nou, maar ja, dat is niet meer zo. Dat is niet meer zo, dus ja, nee. Dan, nee. Maar ik denk dat de wollen dan beginnen wordt wat dingetjes even net helemaal goed. Dus, nou, als je, het probleem is vroeger dan sloeg de bal ook de tent uit en dat wordt geleidelijk wat minder. Dus je kon niet vroeger al en dat mag je nou af en toe ervaren dat dat wat minder makkelijk is. Is dat moeilijk? Ach. Ik ga erheen, ik vind op zich als je hier staat en dan ga je al een prijs. Ik bedoel, maar als je op 68 jaar kun je nog wat omhuppelen en springen, dan is het mooi, of niet? Toen zei mijn vrouw, ik ken dat Indische blij is dat er 50 wordt is. Dat wie ik dan, ja. Ik koel er eigenlijk net op wassen, want ik woe keert en ja. Ja, hè? Ja, dus dat is... En het is alleen nog vanaf 50? Ja, 54 hebben wij een categorie. Okay. Maar dan zit ik heel al aan de banken net rond daar zijn. Ik zit meest van 74, 80 en dan... Die ben er ik, hè? Ja. En daar heb ik dan heel veel respect voor, maar ja, er zit net volle beweging in. Dus dan, Waar zijn nog altijd, draaien wedstrijden 55 plus. En toen je nog Stiens, 50 plus. En toen de week nog op een laan in huis. En je hoort jaren, dus het is... ja. Je hebt nog harde druk. Ja, ik ga het druk, man. Ja, shit, moet er de boel heen. Ja, hè? Nou ja, en nog elke keer even nooit zitten, dan weet je wel. Ik ben hartstikke vol, ja. Ik heb nooit niks van dan hoor je naar de kom, hè? Nee, dat is wel. Het is hartstikke mooi, maar ze zijn mooie ploeg mensen. Elke week geven wij mooi dan fut en dit is weer voor mij de tweede keer van de week. En wij hebben Waantje fut geweest en toen is hij naar Stiens en nou hier weer. Nou, hij dan praat weken. Go! Go, jongen! Goed! Go, Jan! Weer die bal! Ah, beste keer! Nou, op zich gaan we wel aardig, maar volgens mij is het iets te sterk voor ons. Ja, hè? Dus, die zit hier achterin vanzelf, die is jongeman 50 en ik ben jongeman 70. Dus dat kunnen wij niet meer herinneren. Ja. Fysiek ken het dan wel? Want nou, fysiek, dat is een heel mooi verhaal in dat vanzelf. Hè. Vroeger, toen ik wat jonger was, steken we boven en kon ik wel een meter heen springen. En dan maar die knibbelt wel net. Dan heb ik dit ding en als ik dan op die boven staan, dan loop ik een touwtje en dan kijk ik best heen. Ja, als je touwtje er nou al, daarom sprong ik nou net. Maar normaal heb ik daar een touwtje en dan loop ik daar aan. En dan zit ik op die hechten. Ja, door lakens daarom, maar dat is geen sprookje, vriend.